Ja, als dat dan dus dan moeten we uiteindelijk ook weer toe, want dat is eigenlijk waar we met alle 3 de landen naar op weg waren en blijven. Namelijk dat we die schuldquotes over de tijd ook weer gaan afbouwen. Want uiteraard de schuldquotes van zowel Curaçao als Aruba zijn veel te hoog ten opzichte van de normering die het IMF daarvoor heeft geadviseerd. En dat betekent dus ook dat we in de komende tijd, en dat is een van de redenen waarom we bijvoorbeeld in het financieel toezicht ook zeggen dat we het belangrijk vinden dat er overschotten op de lopende begrotingen blijven, zodat ook het land steeds weer in staat blijft om schulden af te lossen, rente te betalen, enzovoort, enzovoort. En daarmee ook een gezondere financiële situatie te bereiken. Overigens is het wel goed om te weten dat het geld dat we hebben uitgeleend aan Curaçao en Sint Maarten in de afgelopen tijd, en dat de afspraken voor aflossing en rente daar ook steeds voor zijn nagekomen. En ook hier blijft dus van belang goede afspraken te maken die ook de mogelijkheid bieden om te blijven hervormen, investeren, enzovoort, enzovoort.